Hoe is dit ooit zo ontstaan? Nou, eigenlijk eerst wat gewoon gekheid, omdat we nogal een grote rotstuin achter in de tuin hier. En die hadden opheven omdat de band groter worden en er zit een fever in dat we zijn dicht het spul. Geen spul om een fever. En toen hier we Sambult Stien lezen dat toen zijn we van nou, laten we een stukje morgen metselen van balstien. En zo is het uiteindelijk ontstaan en staren gewoon bij we wat om het hoekje kwam en op een gegeven moment het hele huis. Nou ben ik wel benieuwd. Hoe reageren de meesten hier eigenlijk op? Een hele uitzondering die zei ik vind het net mooi. En Ben ben altijd enthousiast. Ben die had zoiets van nou een Hans en Grietje huisje en dat soort dingen. Dus, maar ja, over het algemeen is iedereen daar wel positief over. We moesten uiteindelijk wel stien ziekje. En toen hebben we dus hier in omkreten hebben we wel een hulp voor de stien opzag. Maar ik lang net genoeg, het avanceerde net dat op een gegeven moment toen zijn we van laten we eens een keer in Drenthe ziekje. En daar kregen we dus zoveel succes en daar hebben we dus meer kleur dat we zijn van het zit meer bruin en zwart en geel in dat. We vonden het uiteindelijk de kleurcombinatie uit Drenthe wij vonden we mooier dan uiteindelijk uit Friesland. Als ik dus een platte steen tjen kwam in de bultal, dan waren er al een padlijn, vast die vensterbankjes, als uiteindelijk van de hoeken. He, want het is zelfs zo, ik hier het al metselen en toen ben je hier nog weer naar je cousine in kwam, dus daar moest je al rekening mee houden. Als er ooit een nieuwe cousine maakt, dan maak ik er wel bij deel kennen. Ja, ik hier er net iets bij stilstaan, maar inderdaad, is dit eigenlijk wel stevig genoeg? Is dit bouwtechnisch verantwoord? Het valt er echt net bij. Het zit, nou pak een beetje ongeveer 100 jaar in de familie Venema, laat ik dat samen zeggen. En bloedt het in een familie? Dat is de grote vraag. Nou, Ik denk het ik net. denk het net. Misschien had het ooit nog eens een hele bijzondere bestemming. Wat weet je ervan? En dan bereikt het maar al. Ja, ja. Huh? Dit is mijn verzamelaarskamer. Wat ik hier voornamelijk heb, dat is uitrusting, bajonetten, wat wapens, van alles en nog wat zenders. Nederlands, Duits, Amerikaans, Engels. Ja, documentatie, flesjes uit de groen. Maar het is voornamelijk Duits, hè? Voornamelijk Duits. Ja. Het is een beetje een Duitse sfeer hier haast. Het is wel een beetje Duitse sfeer, ja, oké. Maar nog van het zien verzamelaars, die militaire verzameling, die verzamelen Duits. Een Duitse helm, model 1942. Deze helm is op zich een heel leuk verhaal zit daarachter. Want die had ik toen in de Goenentijd gekocht, voor 24 goenen. Op een vlooienmarkt in het Jarveen. En ja, zo'n helm is nou ja, enige €100 sowieso. Dat slaagt het nou niet meer, of wel? Maar het is net op rekening. Er zijn nu een heel protocavers op de kust, die zie ik ook met spul. En ja, de meesten weten nu wat het wurg is. Het internet is een heel bord in opkomst. En ja, dat is eigenlijk wel nadelig. Ja. Had ze hem nog stiekem al eens op? Nee, maar het bereiken niet. Nee, samen Waarom weet ik niet? niet. Nee, warm wol. Nee, dat doen we niet. Wat zit er nou in die mysterieuze kast achter die? Ha, zullen we eens even zien? Nou, daar zit nog een paar geweren in. Er ben Duitse karabijn. En er zit nog een oud hagelgeweer bij. Dat heb ik nog erfd van mijn ouders. Dus ik volgens de wet aan kleermaken. En de sticker zit er nog steeds op van toen ik het weer omkregen van die zaak in Den Bosch. Ga ik er nog eventjes opletten. De politie had dat laatst net nog wel eens, jongen. Dat is jammer. Ja, want er was al 3 keer een inval van de politie, jongen, hè? 3 keer nou, ja. Ja. Op zich naar wapens en bommen, wat zagen ze? Wapens en bommen dachten ze hier te vinden. Ja. Maar dat gaan ze net vonden. Is het nou wel leuk om te verzamelen dan? Net altijd. Nee. Dus ik een protte meesten die jaloers op elkaar ben, die in die auto horen terug.
En ja, dus, soms is er net zo volle meer om, nee. Dus dat is nog iets oorlog dus. Ja, ik ken al mensen die ben daarom gestopt. Deze komt in 1940 bij. Ja, stort je rek in. Ja, en dan ben al je stempeltjes, keuringstempeltjes en ja. Denk je toch wel eens na je hoor wat dit geweer al in mij maken had? Ja, dat denk ik wel zo na, ja. Ja, daar ben ik net zo blij van natuurlijk. Nee, maar ja. Nooit de ambitie gewoon om een militair te worden? Nee, eigenlijk niet. Nee, ik altijd in de bouw zitten en dat vond ik altijd mooi. En ja, oorlog wel wat natuurlijk, maar ik ben het liefst om een uur als 4 thuismedisch. En als militair best hele dagen van huis en dat lijkt me net. Vroeger gewoon prutte soldatieboord of nee? Vroeger gewoon soldaatje worden, ja. Maar ja, wat voor jongen net.